Zo, het is jongens een uur is 9, denk ik. 8, 9. Hi. Spidey. En Joeke. Maar ik ben nog even de boxen aan het vaaien. Om te checken dat er geen speakers of zo is, of weet ik veel wat. En daarna dacht ik het streed erin. Dus het begin is er. Hallo? Denk hem zoeken. Nou, het begin. Deze. Deze komt ik haar box uit. Hey. Spidey. Het snijdt gewoon binnen. Dat is wel wat gek. Zo, dan heb ik hem weer onderkop knoopt. Wow. Hier hebt een hele bult in. En die zal ik nog verdelen hoe die oren het waren. Hallo? Joeke. Kom maar.
Tada! Box dicht. Joeke? En volgende. Hi. Kom zo even zien. Ik wil even stiekem berichtjes ontlezen. Hallo. Oh. Nou, Spidey is dus nergens bang voor. Maar ik zal dit nog even opstrooien. En dan heb ik 3 boxen klaar. Spidey. Dus ik was sneu. Glendy, was dat er ik even uit? Tuurlijk. Wil ik even poepen? Sorry. Nou, ik zal dit nog even dan iets mee helpen. Dit is zo staan. Zo, de ponies staan weer in hun boxen. En deze boxen heb ik klaar. Strieën, water heb ik gecheckt. Nou. Dan kan uniek maar komen. Of net, Joeke? Huh? Kom eens. Het is wel zo groot in de schoen.
Ja, best wel een keer mooi best, hè? Nou, het is nou inmiddels kwartier tot 10, jongens. Dus ik ga nou lekker op bed. Ja. Tjoeke, just.